amen. Maar waar jullie? Moet je glorie nu? Of moet je amen nu? Dat is het woord wat mij zegt. Als jullie jouw glorie hebt nu, dan ga ik duimen jouw krijgen. Als jullie jouw amen hebt nu, dan ga ik duimen jouw krijgen. En dat is jouw eigen zaak. Als jij verloren gaat. Nou, leider! Hier gisteravond! Ik skryf wakker, pastoor! En die geest van die Here bedien my oor die volbloed Pinkster. Volbloed Pinkster! Die Here doet volbloed Pinkster! Maar die laaste dag het die Pinkster uitgebaster! Halleluja! Halleluja! Maar die Here roep volbloed terug! Ek weet jy die perekinders sien. Perekinders.